Ja, het is bijna 9:20 en ik denk dat we bij ons een van de oudste en de langst zittende politiekers hebben, hè Mike? Ja, we hadden daarnet de jongste in het programma met Jasmin Kapoppe, maar inderdaad, we gaan nu helemaal de andere kant uit. En met, ja, misschien klinkt dat een beetje oneerbiedig, de oudste. Hij ziet er nog jong uit, hè? Hij ziet er nog jong uit. Niet waar, meneer De Croo? Goedemorgen. Goedemorgen, wel bedankt dat je me ontvangt. Het is prachtig weer in Tielt en zoals altijd, als ik het mijn gemeentehuis kwam de zondagmorgen als burgemeester, kwam de deken tegen. En het was goed weer, zei de deken. Burgemeester, de hemel is blauw, zeg meneer de deken, het weer is goed. Ja, en voilà, dat zegt Veren natuurlijk. Zeg meneer De Croo, we hebben u uitgenodigd. Ja, we zitten in volle aanloop natuurlijk naar die verkiezingen van 26 mei. Hoe belangrijk denkt u dat deze verkiezingen zijn voor ons land? Wel, alle verkiezingen zijn belangrijk. In die zin dat de mensen dan de kans hebben, en bij ons moet men gaan stemmen, van hun gedachten zeggen. Natuurlijk kun je niet de toekomst voorspellen. Gaan zeggen welk probleem we gaan hebben over 2 of 3 jaar, dat weet niemand niet. Ik vergelijk dat altijd een beetje eigenaardig met het aanduiden van brandweermensen. Mm-hmm. Als je brandweermensen selecteert en entraineert en professionaliseert of kwaliteit geeft, dan weet je niet welke catastrofen zij gaan ontmoeten. Maar je wilt goede mensen hebben. Wel, de verkiezing moet ook de keuzedag zijn van de goede vrouwen, goede mannen, waarop men zegt, die weten het. Die kennen er iets van, die zijn toegewijd. En welk probleem er ook op ons afkomt. Mm-hmm. Want de toekomst kan niemand voorspellen. Wij kunnen daarop rekenen. Ik heb dat nu 51 jaar in het stuk gedaan. Ik ben waarschijnlijk de enige die zo lang in het parlement zetelt, dankzij de burgers. 21 nationale verkiezingen. Om daar meer dan 51 jaar te mogen blijven. En ik moet u zeggen, het enthousiasme die ik zie bij jonge mensen, in alle partijen, ook in mijn partij, dat doet deugd. Ja, want het is inderdaad misschien wel belangrijk dat die jonge mensen blijven gemobiliseerd worden om aan politiek te doen. Ja, en in een zekere zin was 14 oktober gemeenteraadsverkiezingen niet slecht. Het gebeurt zelden, dat vergeet men, dat wij 3 verkiezingen, alle verkiezingen, nationaal terzelfde tijd hebben. Europa, dat is voor gans Europa dezelfde week. Het Vlaams parlement, het de Kamer tout court, en dat we dat hebben 6 maanden na de gemeenteverkiezingen. Ik zie in mijn eigen gemeente, we hadden in Brakel een 110-tal kandidaten, denk ik. We hebben daar een grote meerderheid, wij zelf, Alexander, onze vrienden, van 15 op 23, maar het enthousiasme was groot. En dan komt er zo'n beetje, Het is voldoende geweest en dan moet je weer iedereen een beetje oppompen. Maar ik moet u zeggen dat de kandidaten, en ik vermoed in vele partijen, maar bijzonder bij ons, ik zie dat aan de bijna bloeien van zoveel panelen, affiches en overal. Het doet bijzonder genoegen dat die campagne ook jonge mensen aantrekt. En het is juist dat wij bij ons ongeveer een derde van de kandidaten zijn jonger dan 40 jaar. Ja. Dat is een goed teken. Jullie hebben ook een paar sterke vrouwen op de lijst staan. Hè? Ik denk maar bijvoorbeeld aan een Goedere Liekens. Wel, Goedere Liekens, ik ken ze al heel, heel lang. En ze heeft natuurlijk haar imago voor zich. Maar ze is een heel gedreven en bekwame madame. Ik kan u zeggen dat ze als ambassadrice van de UNO allemaal die goede werken ondersteunt, daar waar de miserie groot is, ook de emancipatie van de vrouw, daar waar de vrouw nog vernederd wordt in vele landen, behartigd. En ze is veel meer dan een specialiste die op de Engelse radio en televisie, en Engelse televisie, dat is niet van de poes, in Nederland destijds en in België talkshows houdt. Het is een madame met sterke persoonlijkheid. Vermoedelijk wordt zij verkozen in de Kamer in Vlaams-Brabant. Mm-hmm. Ik heb hier naast mij Rick van Nieuwenhuizen zitten. Jullie hebben al een klein beetje kunnen kennismaken met elkaar. Rick is iemand die ook Goedele heeft mogen ontmoeten, enfin, heeft mogen spreken, ik zal het zo zeggen. Rick, misschien mag je eventjes duiden naar meneer De Croo toe ook, welke reden jij hier zit eigenlijk. Wel, ik kom op tegen besnijdenissen, niet alleen van meisjes, maar ook van de jongetjes. Meest van al van jongetjes, omdat er niemand op komt voor de besnijdenissen van jongetjes. Ik vind dat verschrikkelijk. 20.000 kinderen zijn er besneden, zonder reden. Ik heb niks tegen besnijdenissen, maar wel op het moment dat kinderen besneden worden, besnijdenissen al goed en wel. Maar als dat vrijwillig gebeurt,
heb ik daar geen probleem mee. Maar je kunt zomaar niet kinderen gaan besnijden, dat is vreselijk. Dat kan niet. Ze zijn vermengd voor de rest van hun leven. Mijn geschiedenis leert mij dat ik geen racist ben. Zeker vast niet. Ik heb een prima geschiedenis daarvoor. Ik ga dat niet allemaal herhalen. Maar dat is zo. Maar ik kan niet verdragen dat kinderen zomaar besneden worden. Als jij u, als dierenliefhebber, u een hond moest de oren bijknippen, meneer De Croo, dan heb jij €3000 boete. Als jij uw paarden moest blokstaarten, heb jij €3000 boete. Kinderen verminken, dat is allemaal goed. In naam van God of van traditie, dat komt er niemand voor tussen. Dat kan niet. Dat moet iets voor gebeuren. Dus daar kom ik voorop. Daar moet iets aan gebeuren. En ik kom er voorop. Ik heb gesproken met Goedelen. Ik heb gesproken met Valerie van Peel. Ik heb gesproken met Els van Hoof. Ik heb gesproken met Peter Bossu. Ik heb gesproken met iedereen, met Bart Staes. Ik heb iemand gevonden in iedere Vlaamse partij. Dus dat is prachtig. Iedereen van die mensen wil zich inzetten om daar iets aan te doen. Dat kan niet meer. We kunnen ook niet meer verder dat gaan subsidiëren. Dat kan niet. Je kunt niet iets... Ik weet wat Margie de Blok gaat zeggen. Ik weet wat dat gaat zeggen. Maar je kunt niet iets gaan financieren die tegen de mensenrechten is. Die tegen de kinderrechten is. Die tegen de grondwet is. Je kunt dat niet financieren. En daar strijd ik tegen. En ik denk dat je gaat halen. Ik denk dat je gelijk hebt. Hè. Ik ben veel in Afrika, omdat ik ook eens belangeloos en vrij een studiecentrum mag animeren voor Centraal-Afrika. Maar alles ligt toch bij de opleiding van de moeder, hoor, van de vrouw. En de actie die Alexander doet met zijn emancipatie van de vrouwen en in de islam en bijzonder in Afrika. Dat is de sleutel tot de geboortebeperking. Want nu hebben wij 7-8 kinderen per vrouw in Afrika tegen 1 per vrouw bij ons. Dus het verschil kan dramatisch zijn, maar ook tegen de gewoonten die men daar heeft genomen. Je spreekt van meisjes besneden. Ja, van meisjes en van jongens. Ik moet zeggen dat ik dat probleem van jongens niet zo goed ken. Ik beken dat je daar zeer geëmotioneerd en terecht over spreekt. Maar het is nog de emancipatie. Als de vrouw een beetje de gelijke wordt van de man, heeft zij rechten, zal ze ook haar zonen en haar dochters verdedigen. En het gebeurt toch allemaal met opvoeding en opleiding, hoor. En daar moeten wij veel in steken. En ik spreek over België. Ja, maar ik vermoed dat in België de mannetjes waarover jij het hebt veel afhangen van geloofsgemeenschappen of anderen. Natuurlijk. Die niet volledig geïntegreerd nog zijn, blijkbaar, bij ons. Maar 20.000 per België. Maar zijn dat de gewone zonen van Vlaamse burgers? Vlaamse? Ja, sommige gemeenschappen. 20.000 per jaar, hè. Maar wij financieren dat, hè. Dat moet toch serieus bekeken worden. Ik ken de problemen. Ik vermoed dat je dat met Goedelen en met andere mensen hebt. Natuurlijk, gesproken. Ik ben zo content dat ik Goedelen gesproken heb. Maar ook de andere partijen, Valerie, Els, iedereen. Ik heb ervoor gezocht. Hè. Het is een taboe. En men beschouwt mij eerst als racist of als antisemitisch, maar dat is wel geen waar. Hè. Ik doe dat voor de kinderen, meneer De Croo. Ik doe dat echt. Ja, maar ik denk dat je goed doet van zo'n probleem onder de aandacht te brengen. Ja. Dat de mensen het weten. En als ze het weten, dat ze natuurlijk vrij hun mening kunnen overzeggen. Ja. En als partijen zich daarachter stellen, dan kan er verandering komen. Ik denk inderdaad dat Rick bedoelt, als wij met vergoeden, als de terugbetaling door de ziekenfondsen, als dat niet meer gebeurt, dat men het uit eigen zak moet betalen, dat er misschien al de helft of een derde gaat stoppen, omdat ze het niet maar gaan dan moet je toch mee voorzichtig betalen. Zijn. Nee, dat denk dan ik niet. Dan moet je mee voorzichtig ik zijn. Ik denk dat niet. Nee? De vrees van Maggi is... Ik weet dat wel dat dat zo zal gebeuren, dat dat de vrees is. Maar we kunnen niks financieren die tegen de mensenrechten is, die tegen de kinderrechten is, die tegen de grondwet is. Men kan dat gewoon niet. Nee, ik weet het niet. Maar hij heeft wel gelijk op het punt. Ja. Allee, als voordat de zwangerschapsonderbreking, ik heb het in het parlement, als ik daar 50 jaar zijn, beleefd van A tot Z, was een van de argumenten ook. Wij gaan dat niet meer in hospitaal opvangen. Dat gaat niet. Dan heb jij achterkeuksjes, men noemde engelenmakertjes met naalden en priemen. Dat was natuurlijk nog erger. Dus ik denk dat dat debat in een democratie
open mag zijn, dat men daarvan gedachten moet van overwisselen, dat men het moet laten kennen, voilà, dat de mensen debat, moeten weten waarover het gaat, ja, en waarom dat gebeurd is. Ja. En dan proberen op een correcte wijze de oorsprong, de wortels van deze aangelegenheid te bekijken in een andere perspectief. Dat wil zeggen, in een humanistische perspectief. Ik vraag een debat, dat was het begin. En wel, je hebt het. Dank je wel, meneer De Croo, dank je wel. Ja, meneer De Croo, ik kom terug. Ja, het is inderdaad ook een probleem die inderdaad, zoals u zelf aangehaald, ook moet misschien wel aangekaart worden. Maar wat zijn de uitdagingen voor het België van morgen, voor de komende 6 jaar, zeg maar? Ja, denkt u? Wij zijn een moedig land en we zijn een miraculeus land, hè. Ik zeg altijd, ik heb misschien al verteld in het Vlaams parlement, als jij de oppervlakte van ons land bekijkt, dan zijn wij, houd je goed vast, hè, het 557ste deeltje, 557ste deeltje van het grootste land van de wereld, Rusland. En dan zijn we wat verwonderd, dan kijken wij op. Maar dat klein deeltje haalt bijna een derde van het nationaal inkomen van dat groot Rusland binnen. Het is miraculeus. Ja. Wat wij doen, het bijzonder in Vlaanderen, is miraculeus. Onze vooruitgang, onze wetenschap, onze universiteiten, de samenwerking, universiteiten met het bedrijfsleven. In het begin een beetje van moeten om toelagen en steun te krijgen uit de privé voor de projecten die ze verdedigen, maar daarna positief. Is ongelooflijk. Wij zijn kampioenen. We maken ongeveer in ons land een vijfde van alle vaccins van de wereld. In mol bijvoorbeeld kunnen wij tot 50% van de isotopen die in gans de wereld, hè, niet in België, maar in gans de wereld worden verbruikt, maken. We zijn in West-Vlaanderen hier de leveranciers van de diep Friese groenten, met name van Europa. Ik zie dat nog in de commissie Landbouw. 4 miljoen ton diep gevrozen frieten verkopen wij in België per jaar. Enfin, ik zeg maar een paar voorbeelden, zonder over Antwerpen te spreken. We zijn dus een heel courageus volk, een heel inventief volk, en met de kleine groep die we zijn. En tenslotte zijn wij machtig door onze onmacht. De NATO is hier, de Europese instellingen zijn hier. Als ik aan de Amerikanen zeg, we hebben meer ambassadeurs, een derde meer vreemde ambassadeurs dan Washington, dan steken ze ogen open zoals biljartballen. Dat komt omdat wij niet gevaarlijk zijn, niet imperialistisch zijn. Wij proberen te werken en te verkopen en de welvaart bij ons rustig en correct te verdelen. Wij zijn een land dat leeft van de uitvoer, dus moeten wij goed staan met iedereen. We zijn iets aparts, hoor. En ik denk dat de politiek dat nooit mag vergeten, dat wij rustig met onze diverse opinies naar de uitslag van de bevolking. Ik ben nu alles bij elkaar, houdt u vast, op 26 mei, op mijn 41ste verkiezing, als ik gemeente, provincie, Europa, dat bij elkaar tel. En ik vind dat een ongelooflijke uitoefening van democratie, van de resultaten te behogen, van zich daarbij neer te leggen. En in mijn geval, en in het geval van velen van mijn collega's, van bestendig in contact te blijven nadat men verkozen is, om die fameuze vinger aan die fameuze pols van de burgers te kunnen houden. Het is iets dat ik nooit zal verleren. Ik blijf enthousiast voor deze uitdrukking van de democratie, waar nieuwe tendensen, waar nieuwe problemen, nieuwe perspectieven worden voorgesteld. Hoofdelijk, wat zal het zijn? Proberen te overleven als klein deeltje in de wereld. Mm-hmm. Als Groot-Brittannië de deuren sluit, dan gaan wij voor Zeebrugge en onze havens en voor velen van onze Vlaamse industrie iets ergs ervaren. Wij voeren bijna 20 miljard meer uit naar Groot-Brittannië dat zij bij ons verkopen. Dus dat moet allemaal gevolgd worden van al de mogelijkheden. We hebben daar grote, grote, laten we zeggen, belangen, maar in de mooie zin van het woord. En ik heb ook de indruk dat voor de essentiële problemen die het fundament zijn van de maatschappij, de grote oriënteringen, hoe zal men beter de wereld hebben dit in 10, 15 jaar, hoe gaat men ons beter met anderen integreren, wat vragen wij van andere mensen die hier komen, ook onze situaties te respecteren, dat deze oefening die de vierde verkiezing is op 6 maanden tijd. Ja, ja, ja. Als ik het zo kan zeggen, gelukkig 3, het is wel voor tijd nu, einde mei, dat dit toch een versteviging is van de inspraak van de mensen. En tenslotte, jij bestuurt niet namens de mensen, dat is juist, maar ook voor de mensen. Ja, wel, dat is iets wat u zelf nog altijd belangrijk vindt, het persoonlijk contact met die kiezer, hè?
Ja, ik ben iemand die heel, heel veel buiten gaat. En ik heb straks aan de radio gehoord dat men verwijt dat de politiek kortstondig is. Dat is helaas juist. De gemiddelde duur van een parlementair is 6 tot 8 jaar. Bon, ik ben er nu 51 jaar, maar om u een voorbeeld te geven over de honderden en duizenden parlementairen. De tweede collega na mij is Erik van Rompuy, de broer van Herman, 36 jaar. En dan komt men in gemiddelde van 15, 12, 8 jaar. Men zou dat toch iets moeten aandoen, maar dat is de kiezer die beslist. Een betere standvastigheid, want om te weten moet je toch een tijdje daar zijn. En om bekend te worden moet je daar ook een tijdje zijn. Ik heb natuurlijk na zoveel jaar, het zal al spijtig zijn, het voordeel dat ik nogal bekend ben. Ik zie dat als ik in Beervelde was, eergisteren op de mooie planten- en bloemententoonstelling al daar. Maar je moet ook willen met de mensen zijn, luisteren. Je kunt van een cafégesprek nog meer opsteken. Van tijd tot tijd, al van een parlementair debat. Ja, oké. Ik ben dankbaar, meneer De Croo, dat u toch eventjes tijd vrijmaakt of wil vrijmaken voor Radio Meteor in deze aanloop naar de verkiezingen. Ik zei het reeds, het is altijd leuk om u op gesprek te kunnen en mogen hebben. Wat verwacht u concreet of persoonlijk voor de uitslag voor de Open VLD bij de komende verkiezing? Maar het is altijd moeilijk om te zeggen welke de uitslag zal zijn. Ik heb de indruk dat in de peilingen die ook door verstandige mensen worden uitgevoerd, er bij de Open VLD één verschil is dat men niet zoveel bij de andere partijen vindt. Dat zijn de kandidaten. Als je vraagt, zouden jij N-VA, Groen, VLD, CD&V stemmen, dan vraagt men dat op een abstract concept en dat is correct. Maar de toegevoegde waarde, dat is traditioneel hoor, bij de liberalen is ook het stemmen halen van hun kandidaten. Dus ik vermoed dat we boven die peiling gaan uitkomen. Waar heel grote veranderingen zullen zijn, dat weet ik niet. Dat het moeilijk zal zijn voor een regering te maken, dat zal waarschijnlijk het geval zijn. Maar enfin, we hebben het record van de wereld, 541 dagen, zonder officiële regering gebroken. Ik ben overtuigd, mijn feeling is, en men moet niet kwaad zijn op mij daarvoor, dat ik een stagnatie voorzie van onze collega's van de N-VA, om niets anders te zeggen, dat ik een grotere vooruitgang zie van de collega's van Groen. Ik weet niet juist wat de CD&V, want ze hebben ook goede kandidaten, zal doen in de SPA. En ik hoop ertoe een stabilisering en een vooruitgang voor mijn partij. En ik hoop dat die de eerste opnieuw wordt in Oost-Vlaanderen. Oké, dat zijn mooie woorden om af te sluiten. Meneer De Croo, mag ik u nog één vraag stellen? Bent u een voetballiefhebber? Ik speelde in mijn college linksbuiten. Dat bestond in die tijd als naam. En ik had er bijna bulldozer te zijn. Ja, ik vond de voetbal ja. En ik weet dat het spannend is. Dus belangrijke wedstrijd toch vandaag tussen Club Brugge en Racing Henk. U zit hier met twee clubsupporters, dus ik laat u een pronostiekje. Wel, we hebben ook in Brakel clubsupporters lokaal van Club Brugge. Ik denk de verbetenheid, het enthousiasme van de omgeving, dat het ofwel een gelijkspel wordt ofwel een winst voor Brugge. Een gelijkspel is niet genoeg. Het moet vooral een winst zijn voor Brugge natuurlijk. Dan moet je zet maken. Hè. Als ze technisch kunnen gelijkspelen, moeten ze met enthousiasme winnen. Ja, want we gaan die wereldburgers op hun plaats zetten. Voilà, dat moeten we gezegd hebben. Dankjewel, goeie zondag. Een goeie zondag, bedankt meneer De Croo voor uw komst. En wij gaan nog een klein beetje muziek draaien en gaan over naar onze volgende praatgast dan. Is everybody on the floor?